Wij binnen hier Joet op Pieter Jellers Inzicht, een superleuke VMBO-school in Ljouwert. Het Fries gaat hier jarenlang op het rooster staan, nou een skoft net, maar daar komt verandering in. Er is een projectweek organiseren voor de allereerste klasses. Daar zijn we ooit mee begonnen toen we nog Friese les joegen, maar toen de docent uitviel en het toch verplicht wie op school om het te doen, heb ik het oppakt om er een Friese projectweek van te maken. Dus dan van mij ont mij vreed om dan lessen aan te bieden die gaan hoe attitude, zien hoe het Fries, maar ook de taal erin verwerken en de cultuur. En op die manier toch wat aan te bieden. Onder het begin van het schooljaar hebben wij een taalplan peteren hier op school, maar onder andere de directeur Thijs Kreuzen en biologiedocent Debbie van Elm, die een passie had voor het Fries. En we hebben doen constateren dat zij op C2-niveau zitten. Nou had de school rond 2030 om op A te komen, maar Debbie zei dat kan sneller. Dus zij is super enthousiast begonnen om het Fries keer op school echt weer een plak te gaan. Tijdens de biologieles broek ik het Fries gewoon als broektaal naar de Friese benta. Dus als de opdracht net duidelijk is, dan lees ik het nog een keer uit in het Fries. Maar daarnaast probeer ik echt wat meer de Friese taal te verwerken in een verwerkingsopdracht, zodat ze weten dat het Fries dichterbij staat dan dat ze eens in de gaten hebben. Ja, verder probeer ik natuurlijk het Fries te promoten, zodat meer bij het idee hebben dat het echt leuk is. En net alleen nog de Friese taal en dreig en stavering. Debbie is vol enthousiasme begonnen aan de cursus Klasse Fries. Ze zal beginnen met de docentenopleiding Fries. Ze had het voorgehoord dat in klasse 1 en 2 het Fries weer op het rooster stiert. En ze is ook nog dwaande met een uiteraal examen Fries keer op school. Dus dat maakt het mij een heerlijk grutske schoolstype. En het is heerlijk om met zo'n soort passie en enthousiasme geerwerkje te maken. Ik vind het wel belangrijk om mee te doen op school met Fries, want heel veel mensen kunnen wel praten en ik zelf praat ik alleen, ik kan net schrijven en dat is ook wel leren. Ik vond de Friese weekend heel leuk, want we gaan naar een boerderij en we gaan veel hebben en Friese donkers bakken. En we gaan naar de bioscoop en gaan we daar een paar documentaires zien. Ik vond het film en zo wel leuk, alleen het is wel zeg maar anders dan Papiaments, want ik heb dat zeg maar geleerd van mijn moeder en van mijn vader, dus dat spreek ik meer. En dan leer je wel zeg maar meer Friese woorden en dat vond ik wel interessant. Ik denk dat die sprong die zij nou maatje van C2 naar A er echt voor zorgt dat alle bijen hier op school de kans krijgen om in aanraking te komen met Friese taal en cultuur. En het Fries is de taal van het hart van de Friesen, bepaalt een stukje identiteit. Maar hier op school hebben we nog veel meer identiteiten en talen van het hart en dat verbindt het echt zo mooi met elkaar. Plus 74% van de jongeren die blijft hier wonen en werken en dan is dat beetje Fries dagspel heel handig. Waar die motivatie bij komt is dat ik gewoon wil dat het slacht. Het is zo'n liedse taal en het zou zo zonde zijn zoals het verlengd gaat. Door de drukte van de dag en doordat er zo volle oordingen moeten, moest je gewoon tijd voor vrij maken. Dus daar wil ik het verwerken omdat het jet bij Friesland en dat maakt het Friesland mooi.